Taxi. Oké. Dit is de analoge meme-maker. Een zelfgebouwde, ingenieuze, technologische kast waarmee iedereen, jong, oud, begaan met meme-cultuur of niet, een doorgewinterde shitposter of nog een totale normie, memes kan maken. Analoge memes. En in deze video laat ik je zien hoe je dat moet doen. Voor het maken van analoge memes heb je een goede werkomgeving nodig. Alles wat je nodig hebt bevindt zich in de analoge meme-maker. En zijn onder andere papier, schaar, je telefoon, schilderstape, pen en stiften, pritstift, meme template mappen en een goed humeur. Bedenk, voordat je memes gaat maken, waarover je ze wil maken. Eventueel met een partner. Alles kan een inspiratiebron vormen. Je omgeving, de actualiteit, elkaar. Als je eenmaal genoeg materiaal hebt verzameld, kan je door naar de volgende stap. Het maken van analoge memes is een dans met de technologie van de analoge meme-maker. Je print memes uit door een barcode te scannen. Teksten kan je gelijk naar de analoge meme-maker zo'n bondeprinter sturen via de website. En dan, als je alles hebt uitgeprint, kan eindelijk het knippen en plakken beginnen. Laat je creativiteit de vrije loop. Ontspan. Ga op in het moment. En maak zoveel memes als je kan.